Friensje, de stad van het planetarium en van de Ierlijkse PC-wedstrijd. Maar wat valt je nog meer te beleven? Het Zukelaan liep het op de meeste dagen van het jaar op een gewoon gasveld midden in Friensje. Maar net is minder weer. Voor de PC, de wichtigste keertswedstrijd van het jaar, werd het gasveld ombouwd tot de grootste keertsarena van de wereld. Onder het plafond van dit huis in Friensje zit het oudst nog werkende planetarium van de wereld. Dit secuurbeweegje model van het zinnenstelsel, waar tussen Zantje 74 en Zantje 81 bouwt, droeg IJzer-IJzinga. Het planetarium is in 2023 tahekken onder de UNESCO Werelderfgoedlijst. De Elf-Fountains-fontein is een ode aan astronoom Jan Hendrik Oort die in Friensje binnen is. Zijn oornamen dat hem om uw zinstelsel heen een wolk van miljarden komeetäftige objecten beweegt, bezitte een terugbraak in de astronomie. Midden in het centrum van Friensje vindt het Stadhuis. Het is een van de eerste Frieske riethuizen in Frieske renaissance-stijl. Dat betekent dat het prachtig versierd en detailleerd is. Laten we de volgende keer weer in het dorp komen? Laat het weten in de reacties.